Joet is 40 getrouwd, jongens. Dus ze krijgen Joet echt een cadeautje. Ah, mooi man. Wat weet je dan? Dat is een verrassingje. Dat is een verrassing. Ik dacht, wie maakt zichzelf hier? Ja. Oh, ja. Heb je dat nou hier dan, hè? Dan lopen we hier rond. Ja, dat is eigenlijk best oorlog. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hey, wie ben al lekker aan het keuren? Jiske en Ida. En Saak is op een fiets. Maar we zijn er heel even vod, direct even brakjes op. En dan wil meneer natuurlijk op zijn nieuwe bike. Wat is een jong. Het is nog wel wat moeilijk om op te stappen, zei, want hij is best wel heig, hè? Oh, god, is hartstikke goed. Ik ben nog even grutten. Hier is al even grutten. Ja man, de groeit als kool. Oeh, hier les van Gruppie. Dat gaat de lijst wel wat vaker inderdaad. Hier groeit ik echt als kool. Want alle broeken worden te kwad en de mouwen en zo. Dus. Nou, we gaan op brakjes, jong. Ik denk dat Jessica of Sunny wat had. Ja. Ja, maar je moet echt eten, hè? Ik kan net op koekjes leven. Wat roekst er al even lekker, Jessica? Wat zit er al even lekkers in? Aas en thuis krijgt wat, ja? Ik krijg tussen aan. Eerst brakjes. Eerst brakjes. Je hebt wel Sunny wat. We gaan op naar Hoers, hè? Nee, dan pak ik bep en koffie. Nou, eerst met Jessica naar Hoers om brakjes te krijgen. Ja? Dat doen we eerst. En dan gaan we daarna naar pakken bep om koffie. Goed uitzien? Wat zongen we dan altijd? Kijk links, kijk rechts, kijk nog een keer. Dus links, rechts en nog een keer links en nog een keer rechts. Ja, het kind. Nog van Bassie en Adriaan. Jeugdsentiment. Kom maar. Goed zo, Hilda. Wat bist u sterk. Ja, bist u mommy. Oeh, toch nog in is. Bist u mommy Jiske aan het keuren? Dat is leuk. Zagen die al haast thuis. Die moet foto's en paken beb. Ik zei, toe maar jongen, ik ga hem je mooi in het zicht. Kijk, als je in wet fietst. Ik ben heel voorzichtiger dan mij. Maar hij leidt altijd heel goed op, dus dat is mooi. Ja, hier gaat de bocht om. Mooi. Zal ik eerst Jess kijken aan? Die gaat wel zin in. Kom. Ja. Kom maar. Oh, die is hier nog een bakje. Lekker eten, jongen. Lekker eten. Als je erachter leidt, dan wat, joh. Kistebie, jongen. Lekker. Dat is lekker. Dus mij te keur. Gaan we naar Boetniers. Ik ga nog 12 lekkere stakjes maken. Hier van Jiske en hier van Diesel. Dan krijgen ze die aas. Lekker, hè? Het is op, joh. Het is op. Kom maar. Dit is mooi. Hij de mem van vroeger. Maar is beppen wel belangrijk. Oh, Ja, zo mooi. Wat Tjibbe, doe best trek nog. Oh, zit ik lekker Een bij? sneep op. Oh, ja. Zaad, Ja, het wordt vet volle werk trouwens. Oh, ben het prachtig? Joet is 40 getrouwd, jongens. Dus ze krijgen Joet echt een cadeautje. Tja. Ah, mooie mammy. Wat kreeg ze dan? Dat is een verrassing, Tjibbe. Dat is een verrassing. Zaak en Jiske, kom hier. Mooi. Bakje koffie gewoon. We hebben in de trouwboeken zitten. Vanmiddag jou wat cadeau nog gewoon eens uit te nemen. Ik voel ze gek. Voelst? Ja, bijna in de poep. Oh nee, op de keutels. Nee, ik krijg dus mijn vingers. Kijk, die mijn vingers zo. Gitsie, daar has keutels op de vingers. We gaan ook nog even naar Dokkum. Daar is Jelke dwaande mij het scootje van zijn heid. Ze ben de roef aan het verlengen, dus dat ze wat meer steen rond te halen. In het scootje was het heel vaak bukken. Maar dan maakt ze wat meer romte. Dus dat is wel mooi. We gaan op naar Dokkum. Dus er is schildheid en pakenbeppen erin. Ja. Is het door hier? Ja. Ja, goed zo jongen. Ben jij het? Hallo. Hey. Wat is hij het heeg? Kijk wat fijn. Kom je voor? Ja, Zaak aan het begin. Ja, hier zei hij met mij verheid.
Je mag de chess zaken. Kom eens die door en tegen drukken zaken. Hallo? Oh, wat een hoeken erbij, jong. Wow. Cool. Nou, zo zie je hoe mij maar opkomt. Nou, dit slagen er wel, ja? Dit slagen er wel. Hallo. Ja, ja. Nergens onkomen we vies. Dus even zien. Hallo. Oh jeetje, wat een romte, joh. Oh, dan ligt het van boeten aan het in het zafvallen rond steeds maar. Oh, wat leuk, joh. Wat denk je erop? Maak het lamp. Theo, wat zuster, jongens. Heel veel roest, Marco. Wat? Oh, jongen. Want heel veel roest al. Neem je dat dan? Roest. Ja, joh, maar het is een hele harde boord al, hè? Maar dit is een prutte rond te zaken. Oh, dit is wel fijn, ja. Wow. Goed bezig, ja? En als wie je dat... Als wie je dat, hè? Dan gaan we dit erbij maken. Die hele hoeken erbij. Gastje, maar. En ik komt dan de wc en de douche in, Ja, zeg maar. de roof die wordt 30 centimeter groter, dus dat is je. Dus Oké, dat betekent nog groter. Ja. Ja. En dan komt hier een wc met mijn douche, maar is de A-hoogte. Heerlijk, Maar hè? dat er direct een douche in komt. Ja. Hoe is nooit En dan meer. kun je pakken bij hier gewoon staan. Hey. Ja. Ik heb voor het simmer wel een keer bij mij, heen. Ze moesten altijd bukken als ze naar de wc moesten. Dan moest zij in de wc. Ja. Als je als het niet eens ziet, is het weer goed, maar... Ja, het werd ik al arm meesten. Dus dan kun ze nou gewoon staan. Ah, heel mooi, ja. Netjes, hè? Ja. Dan wordt die. Dit hebben we ook al, ja. Die strip met zak. Dit hebben we erop naar in die. Nou, naar het dak erop. Gastje, mijn, joh. Wat een werk. Bos weer alweer, ja, klaar. Ja, maar ik sterk natuurlijk, want dan was ik weer op steen naar boven. Je ziet nog uitjes die gaan het maken. Oh ja, ja, die, ja, ja. Waar is de koelkast ook al? Nou, die is in, Nee, in de hoek anders. die is in nou even net, denk ik. Nee. Zo, dan komt hier nog weer een door in. Die gaat dan weer naar de sleepkamer, En dan zeg kun maar. ze hier slepen en dan deze er nog uit. Jeetje, joh, wat een werk. Vet leuk, dan maar van het simmer nog bij mij, heen. Je moet wel een dakje op. Dus het is niet. Ja, hier komen die planken op. Kijk eens daar. Zo, dat wordt gewoon... Ik ken het, denk ik. dat wordt gewoon samen. Met Zoals dat daar. Oh ja, ja. Ja, dat komt direct nog weg. Ja, Ja, dat komt hier zien hoor. ja. En komt hier dan een garage of dat niet? Nee. Dat ziet in de oren wat, toch? Ja. Oké, nou hoeft ik net toch? Nee. Heel mooi, Elke. Heel netjes. Hey! Hey, Wiefke! Ja, hè, zie je het is wel natuurlijk. Hey, schat! Is er maar weer paken? Wie rieden nou de hoers? Want Ilde maar ik wil je wenje. Zie wat de winkel is. Ja, dit is handig, de winkel in de achtertuin. Maar wij rieden dus naar de hoers. Ken Ilde even koersen, Saka en ik even En chillen. nog een winkel. En dan hebben we vanmiddag een feestje van Paken Beppe, hè? Ja. Van 40 jaar trouw. Dan haal ik een cadeautje. Ja, Beppe, dan ben hun 40 jaar trouwd en dan krijg je hem cadeautjes. Dat is... Maar wie heeft cadeautjes van Beppe, hè? Ja, maar hun ben al de meesten. Hun hoef je een watergoed. Nee, dat is weer. Nee, dan ken je wel wat watergoed, hè? Hartstikke helemaal gelijk, jongen. Nou, ik ga mezelf even in de prongdier en de bandjes zakelijk te zien. Wat hast je aan? Oh, hier het trotteruitje. Oh, en Ilde had een nieuwe jurk. En alle orenvankers had ik dit printje. Ja, hè, van Beppe, hè? We hebben het eigenlijk betacht voor op vakantie. Maar we zijn, nou ja, van dit feestje is het echt wel leuk. We hebben het sowieso 2 keer goed beroemd. Cadeautjes lezen klaar. Tjibbe helpt Pakenheijn en Beppe Chits op. En dan geven ze naar Heid en Mem van hun 40-jarig huwelijk. We zouden een heel groot feest houden, maar dat mag helaas net. Maar zo mooi intiem is echt heel leuk. Dus ik ben heel benieuwd wat ze van deze foto's vinden. Spannend, spannend, spannend. Had ze een neef vriendin, Elke? Ja. Wat een leuke. Dit is wel leuk. Ik wil net een stukje van een vlogje, want die mocht Mem net chef van de week. Hè? En wat maakt ze dan, hè? Maar wat moesten we eigenlijk alweer? Nou, hier komt ie. Wat zou dit wezen? Ja, wat doe dit wel? Mooi maken. Dit om eens komen trouwens. Hè? Nou,
dat is eigenlijk best oorlog. Ja, maar ik taal niet braven, dan doe ik met dat schilderij, hè? Oh ja. Ja, braaf. Ik ga even de achterkant mee. Hoe is het houden? Maar ik mag hier nog meer steken natuurlijk. Ja, we hebben de kleur van. Wat zou dit nog wel? Hier. Oh, wat mooi. Geweldig, hè? Jongen. Is dit wat aluminium? Ja. Allerlaatst. Wat mooi. En dan krijgen we 4 uur krijgen we de oren of zo. Ja, helpt wie wat te doen. Ja, maar hier helpt niet. Maar het idee weer op je. Ja. Super cool. Mag ik wat meer pakken? Dit is het idee wel. Ja. Wat Wat uniek, hè? Al ergens zoals. Dat is een Ja, nu nog één. maar ik moet rijden. Al die westen Wat mooi. Nou jongens, wij gaan nog even genieten met ons gezinsje. Wij zullen zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtronk omheen en via het net het chill te downloaden van je tablet als telefoon. Want daarna je het shitvlog. Hey ho!